Goedenavond, welkom bij Lubach. Ik ben Arjen. Hey, ik weet niet hoe het met jullie is, maar ik mis die tijd dat je het nieuws aanzette en dat je dan hoorde dat er een staatssecretaris moest aftreden omdat hij een bonnetje kwijt was. En de laatste tijd is het meer van, nou, ik ben benieuwd. Bestaat Iran nog? Zoals vanochtend. Er komt vooralsnog geen allesvernietigende aanval van de Verenigde Staten op Iran. Beide landen zijn tot een wapenstilstand gekomen voor de duur van 2 weken. Dat is een hele opluchting, want gisteren dreigde Trump nog met de vernietiging van de hele Iraanse beschaving als er niet voor 2 uur vanochtend een akkoord zou komen. Ja, dreigen met genocide dus. Dat moest ik vroeger thuis niet proberen, hoor. Dan zwaaide er wat. En vlak voor de deadline van Trumps ultimatum waren het spannende momenten voor mensen in Iran. Die probeerden zich voor te bereiden op het ergste. In Iran zien inwoners die deadline uit de VS ook dichterbij komen. Dit stel in Teheran heeft de ramen verstevigd met tape en hoopt dat het mee gaat vallen. Amir, we hebben nog 3 uur te leven. Moet dit nu? Oh, ik ben bijna klaar, hoor. Hierna alleen nog het krijtbord schoonkrabben met mijn nagels. En daarna het servies afschrapen met mijn vork. Oké, fijn. Nou, uiteindelijk was dit gelukkig allemaal niet nodig, want de Verenigde Staten en Iran gingen op het allerlaatste moment met een akkoord met een staakt het vuren. Dus moest al die plakband er weer af. Nou, zo'n beetje de hele wereld reageerde opgelucht. Dit zei paus Leo vandaag. A seguito di queste ultime ore di grande tensione per il Medio Oriente e per tutto il mondo, accolgo con soddisfazione e come segno di viva speranza l'annuncio di una tregua immediata di 2 settimane. Ja, leuk. Maar nog steeds geen bedankje voor onze bloemen. Hoe moeilijk kan het zijn, Leo? Grazie, grazie. Er is trouwens niet alleen een staakt het vuren, ook de straat van Hormuz gaat weer open, dus dat is goed nieuws. Maar als je er doorheen wil met je olietanker, dan moet je tot wel $2 miljoen betalen aan Iran. Het heet niet voor niks een ayatollah. Dankjewel. Dankjewel, Dylan. Dankjewel voor Dylan. Mooi. En goed om te weten, volgens de Financial Times willen de Iraniërs per se betaald worden in crypto. Oh mijn god, Iran is veranderd in een crypto-bro. Wil je nou ook stinkend rijk worden? Het enige wat je nodig hebt is een cruciale doorvoerroute, een heleboel raketten en mijn cursus. Kom met Hormuz en ik stuur je meer informatie in een DM, bro. Maar goed, er is dus een staakt het vuren, maar voor wie is dit nou eigenlijk een overwinning? Nou, dat hangt er vanaf aan wie je het vraagt. In Iran zeggen ze dus dat de Verenigde Staten door de knieën is gegaan. Maar president Trump verkoopt het bestand ook als winst. Ja, ze hebben allebei gewonnen. Ja, dat is het gezegde, hè? Een oorlog kent alleen maar winnaars. Maar vanuit het Iraanse regime bekeken is dit best wel logisch. Want die hadden maar 1 missie, overleven. En dat is gelukt. Dus daar ging de vlag uit. Ik bedoel, aan. In de Iraanse hoofdstad Teheran laten vooral aanhangers van het regime van zich horen. Ja, ze steken er altijd maar vlag in de fik. Maar ik denk wel, je moet eerst ook nog met die vlaggen naar dat plein toe. Dat lijkt me doodeng, toch? Dwars door Teheran met een Amerikaanse vlag in je hand. Oh, dit. Oh, nee, ik ben op weg naar de vlagverbranding. Maga-petje. Ga ik ook verbranden. En de enige mensen die je nu in Iran op straat ziet, dat zijn natuurlijk aanhangers van het regime. Maar hoe groot is die groep? En dat is heel lastig te bepalen. Gelukkig was er bij Goedemorgen Nederland een defensie-expert. Het is lastig om een beeld te krijgen van wat dit voor groep is, hoe groot die groep is. Peter Wijngaard, ik ga de vraag toch bij jou neerleggen. Om hoeveel mensen hebben we het hier? Hoe groot is deze aanhang? Dat weet ik niet. Wauw. Dus iemand die op tv toegeeft dat hij iets niet weet. Het kan dus wel Albert Verlinde. Het Iraanse regime zegt dus dat zij de oorlog hebben gewonnen. Maar Donald Trump zegt ook dat hij heeft gewonnen. Kijk hier, we hebben alle militaire doelen bereikt en meer. Maar dat is wel een raar verhaal. Want toen de oorlog begon, eiste Trump dat Iran zich onvoorwaardelijk zou overgeven. Hij zou het Iraanse volk bevrijden. Het ging over regime change. En dat is allemaal niet gebeurd. Maar toch zegt hij nu dat bijna alle twistpunten uit het verleden tussen de VS en Iran zijn opgelost. Waarom beweert hij dat? Trump zocht vooral een uitweg uit dit conflict. En het Witte Huis verkoopt het als winst, zeker als die straat van Hormuz open gaat.
Maar critici zeggen, ja, die straat van Hormuz was open voor Trump het bombarderen begon. Ja, critici zeggen dat. Maar ook gewoon iedereen met een geheugen. Want die straat was een maand geleden ook open. En toen was het gratis. Maar Trump is dit echt aan het vieren. Hij noemt het zelfs een grote dag voor de wereldvrede. Maar nogmaals, er was al vrede totdat hij die oorlog begon. Het is alsof hij over een buffet heeft heen gekotst... en dan opeens zegt, jongens, het buffet is weer schoongemaakt. Wat een geweldige dag voor de voedselveiligheid. Graag gedaan. Nou, en wie mag dit allemaal weer opruimen? Nou, wij. Kijk, dit werd vandaag bekend. Nederland en 7 grote landen zullen bijdragen aan beschermersstraat van Hormuz. Nederland en 7 grote landen? Wat is dit voor onnodige dis? Want trouwens, hier, ik las verder... één van die landen is Denemarken. Wat de 6 miljoen inwoners. Een paar goede series en een stuk ijs bij de Noordpool... en ze zijn een groot land. Verhelvete. Ik zeg, fuck die straat van Hormuz. We vallen Denemarken aan. En Leo zegt, ik heb bedankt voor die bloemen. Sorry, het gaat wel weer. Sorry. Hoe ziet premier Jette dit? Bent u opgelucht dat er een staakt het vuren is? Nou, we verwelkomen met een hele hoop landen het staakt het vuren in en rondom Iran. Het is natuurlijk wel een broosbestand. Een broosbestand? Een bestand van broos. Ik moet er nog wel aan wennen, zo'n jonge premier. Toch? Ja, het is herres bij die nifo's, maar ja. Maar goed, nu hebben we een bestand van broos. Yusu. Maar het bestand bleek echt breekbaar, want vanavond kwam nog dit bericht. Iran sluit straat van Hormuz weer. Ja, zeg, straat open, straat dicht. Het wordt een soort Ayatollah. Mag ik overvaren, ja of nee? Maar goed, als we morgenochtend het nieuws aanzetten... is het helaas dus weer de vraag, bestaat Iran nog?